toen ging je nog iedere zondag naar de kerk, dus dat was toen nog heel gewoon. Dus gingen we gezamenlijk altijd naar de kerk. De kerk met heel veel bogen erin en die was een geweldige kerk, was dat is echt waar. Die heeft jaren leeg gelegen en nu hebben ze er dus van gemaakt. Ik vind het eigenlijk jammer, daar hadden ze eigenlijk beter woonruimte van kunnen maken. Mijn zoon heeft er ook de eerste communie gedaan in die kerk. In die kerk, ja. Alleen jammer, je kunt er niet meer naartoe. Je kunt er naartoe? Ja, je kunt er naartoe, maar wat moet ik daar gaan doen? Polderen? Ik, op mijn leeftijd. Nee, dat gaat niet meer. Dat is goed wat voor jongelui. Maakt het klimmen in een kerk het nog meer bijzonder? Ja, vind ik wel. Het is echt een hele unieke sfeer voor een boulderhal in een kerk. We zijn de eerste in Nederland die dat doen. Meestal zit je in bedrijfspanden. Wat maakt het zo bijzonder dan? Het is toch wel lastig als je aan het klimmen bent. Ja, de uitstraling van het gebouw die hebben we ook zoveel mogelijk geprobeerd nog naar voren te laten komen. Het dak van de kerk is heel erg mooi. Dus dat willen we zoveel mogelijk ja, toch behouden. Is het geen heiligschennis, zo'n bolderkerk? Nou, het is eigenlijk geen kerk meer. Het is een gebouw wat vroeger een kerk was. Dus in die zin denk ik niet dat het heiligschennis is. We proberen wel natuurlijk met respect om te gaan voor de geschiedenis van het gebouw. Ja. Er staan meerdere kerken toch wel leeg, of niet meer zonder bestemming. Dus ik vind dit wel leuk hoe ze dit gebouw toch hebben kunnen behouden. En er iets moois van hebben kunnen maken, ja. Je hebt geen cursus nodig, je kunt gewoon langskomen en dan leg je in 5 minuten de regels uit. En dan kun je beginnen. Het is echt een groeiende sport, en met name het boulderen, dus de variant die we hier hebben. Waarbij je geen touwen gebruikt, waardoor het laagdrempeliger is dan het klimmen met touwen. Waarom hoef je niet gezekerd te worden hier? Dus tot en met maximaal 4,5 meter kan je met een mat af in plaats van een touw. En dan ligt er een 30 centimeter dikke mat onder, zodat als je van boven naar beneden valt, dat je gewoon veilig neerkomt. Heb je een idee waar je nu bent? Ja, in de kerk. Ja. Waarom is het zo bijzonder om in zo'n kerk te klimmen? Omdat normaal worden hier bijvoorbeeld begrafenissen gehouden of ja, dat. En nu klimmen we er. Ja. Oh. Fijn gedaan? Nee. Nee hè? Is het leuk? Ja. Het ziet er van binnen uit als een normaal klimpark. Alleen het is gewoon in een kerk en dat is wel gek. Hoezo is het gek? Ja, normaal heb je gewoon een gebouw ja, wat er ook bij past. Maar een kerk past gewoon niet bij een klimpark. Veel Limburgse katholieken zeggen de kerk vaarwel. Maar komen nu wel meer mensen in de kerk dankzij uw klimhal? Ja, ik weet niet of dat helemaal de katholieken zijn, maar er komen zeker weer mensen in de kerk, ja. Ik vind het niks, maar ja, dat is ieder zijn eigen mening. Ja. Het heeft nu weer zijn bestemming. Als u in één zin die kerk mag samenvatten, hoe zou u hem dan noemen? Een hele mooie kerk en jammer dat dit er nog van geworden is. Maar goed, hij staat er nog. Het staat er nog, inderdaad. Zo mag je